is reuze blij. Snuffy, Knorretje en Boris Beer. Kijk, ook Betje is er weer. Lekker buiten, iedereen. Niemand blijft alleen. Nijntje, een lief klein konijntje. Nijntje, een pinker konijntje. Nijntje, knuffel konijntje. Nijntje, kijk mee. Nijntje en het wortelfeest. Op een dag, als moeder Pluis het ontbijt wil maken, ziet ze dat de worteltjes op zijn. Ze weet dat Nijntje dol is op wortels. Dat is gek. Ik dacht dat ik nog wortels had. Vanmorgen op de markt waren er ook geen wortels meer. Iemand heeft alle wortels gekocht. Nijntje weet wie er nog wel wortels heeft. Betje Big. Die heeft in haar tuin genoeg worteltjes. Wil jij naar Betje lopen en vragen of ze jou een paar lekkere wortels meegeeft? Als Nijntje aankomt, zit Betje te ontbijten. Ze eet net de laatste wortel uit haar tuin op. Mijn eigen wortels smaken zo lekker dat ik er niet vanaf kan blijven, zegt Betje. Ik had er nog veel meer moeten zaaien. Als ze opkijkt, ziet ze Nijntje aankomen. Goedemorgen, Nijntje. Dag, Betje, zegt Nijntje. Mag ik misschien een paar van die lekkere wortels uit je tuin? Betje vindt het jammer dat ze nu net de laatste wortel heeft opgegeten. Het spijt me, Nijntje, zegt ze. Ik heb helemaal geen wortels meer. En als ik nu een paar wortelzaadjes in de grond stop, dan duurt het nog weken voordat er nieuwe worteltjes zijn. Dan komt tante Trein langs. Ze draagt 2 zware manden. Dag Nijntje. Dag Betje. Ik heb vanochtend op de markt alle worteltjes gekocht die ik kon vinden. Want ik ga er iets speciaals mee doen. Ik nodig jullie uit voor een wortelmaaltijd. En neem jullie vriendjes ook mee, zegt tante Trein. En dan loopt ze weer verder. Nijntje en Betje kunnen bijna niet wachten tot het zover is. Daar komen Boris en Barbara voorbij. Nijntje en Betje vertellen dat tante Trein een lekkere wortelmaaltijd voor hen maakt. Wij houden niet zo van wortels, zegt Boris. Oh, maar je moet komen, zegt Nijntje. Mijn tante Trein maakt zulke lekkere dingen van wortels. De hele middag is tante Trein druk bezig in haar keuken. Vlak voor het eten wil Boris gaan eten van een broodje. Boris, roept Barbara, wat doe je nu? Je weet toch dat we straks bij tante Trein een wortelmaaltijd krijgen? Kom, het is tijd om te gaan. Ja, maar ik hou niet van wortels, zegt Boris. Het is ook niet mijn lievelingseten, zegt Barbara, maar we gaan het gewoon proberen. Laat dat broodje liggen en ga mee. Als ze in de buurt van het huis van tante Trein komen, ruikt het heerlijk. Dat ruikt lekker, zegt Barbara. Het zijn vast geen wortels, zegt Boris. Misschien kookt ze ook nog wat anders. Als iedereen er is, krijgen ze wortelsoep, wortelbrood, worteltaart en wortelsap. Probeer het maar, zegt tante Trein. Boris en Barbara vinden het allemaal even lekker. En nu heb ik als toetje nog een wortelverrassing, lacht tante Trein. Hoera, roept Boris. Wat een prachtig wortelfeest. Op weg naar huis zegt Boris tegen Barbara. Dat was lekker. Laten wij ook wortels in onze tuin planten. Nijntje, een lief klein konijntje. Nijntje, een pinker konijntje. Nijntje, knuffel konijntje. Nijntje.